Dankjewel, Danny. Double Eagle, Dixieman, zou ik zeggen, onder aanvoering van Danny Schubert. Muzikaal een beetje uitgebreid en versterking gekregen, heb ik gezien. Dankjewel, Danny. Er was veel goed voor het Tommers Carnaval, altijd zowel zaterdag bij de jeugd als ook zondag bij de grote toe. En hopelijk volgend jaar weer van de tijd. Dankjewel. Wij wachten nog op